me to shout! No! You want me to whisper? You want me to dance around the fire? You want me to stand here and look intelligent and say intellectual things with a pipe? You want me to be outrageous? You want me to be sweet? Do you want some sex, drugs, and rock and roll? What do you want? What do you want from me? What do you want from me? Do you want me to give you a look inside my heart? Do you want me to tell you about the universe? Do you want me to rhyme and rhyme and rhyme? Do you want me to break all the rules? Do you want me naked? Do you want me to hold you? Do you want a kiss? What do you want? What do you want from me? What do you want from me? Do you want me to bellow and rumble the earth? Do you want me to break out into song? Do you want to chat the night away? Do you want to hear the latest news? Do you want to dream? Do you want me to shut the hell up? Do you really want another poem? And why should I care? A girl? Goedenavond, Bertrange. Wij zijn van de Wolven La Mancha, is een collectief uit Gent. Wat daar onder andere georganiseerd wordt, is een aantal filmvertoningen. En de dichters in ons collectief die worden gevraagd om daar gedichten bij te schrijven. Dus ik heb er ook een aantal geschreven. Ik ga ze allemaal voorlezen. Dit is filmgedicht 1. De film heet The Cement Garden. Vader weet precies hoe hij het wil. Moeder in de keuken. Vaders wil is wet. Moeder ligt in bed. Wet went slippery, barsten in het cement. Het hormonale bloed kruipt, waar het niet gaan kan. De dromen van de ouders verwelken, terwijl de kinderen spelen in het puin. En de vliegen, zij smullen van de vaat. Mooi is het natuurlijke kwaad. Dank u wel. Ik heb hier een speciaal gastgedicht van een vriend van mij, die heet Frank Tielemans. Het heet Zondeval. Mijn ego vloeit. De inkt waarmee ik schrijf wordt rood. Een echo zonder bestemming. Tijdend rood raakt mijn lippen. Bezonken rood wordt wakker met een gezicht van was. Het penseel wacht ongeduldig. Het heeft zojuist gedaan wat het doen moest. De vrijheid geroken. Op zoek naar eeuwigheid. De erkenning die ontbrak. Geplaagd door schuld in een tijd van niets. Het papier wacht. Om terloops beschreven te worden met letters. Letters waarvan de relevantie betwist kan worden. Paarden in galop, paarden met vleugels, aangespoord door iemand die ik niet ken. Mijn gal als steenkool, schuld begint te borrelen. Het wil ontsnappen en het weet dat dat niet kan.
Nocebo! Mijn handen koud, mijn zicht vaag. Ik ben nog niet zo ver, niet nu het nog kan. Ik denk aan toen, toen het nog kon. Schimmenspel. Ik hield zo van verlangen. Denken dat het zou kunnen als het kon. Nu is alles zoals het toen niet was. Filmgedicht 2. Chinese Box is de film. Eindelijk wordt het grote klein. Gretig hapt het diafragma toe en flitst het lelijke mooi en het mooie lelijk. Beeld na beeld voor de woordloze verteller. Die een verstommende wereld haar hapklare drama voorschotelt. Alles is te koop en alleen een dromer blijft zoeken naar blijvende waarden. In de massale maalstroom van ontvluchtingen. En iedereen kent het lachen voor de lens, behalve zij. In haar ogen vind je enkel spiegels. Maar wat zit een spiegel in een spiegel? Een Confuciaans raadsel wellicht. Of dan toch de liefde. Dank u wel. She. Wat dat? Goeie, we zijn half goed. Even though she holds my heart and soul hostage, she has no demands for me. She doesn't want a helicopter. Ze hebben alles wachten tussen. She doesn't want to flee the country. She does not ask for ransom. Even though she holds my heart and soul captive, she feeds both well. Die wijven. Om jou te plezieren maken ze je zaad kapot. In hun lijven. Die venten, het zijn net grote kinderen. Onverzorgd en ontheemd. Nooit kunnen ze alles delen. En voor je het weet gaan ze vreemd. Uit deze ongerijmdheid komt als een monster voort. Janken, schijten, beven. En in plaats van dat de schrik de waanzin stopt, noemen we dat nieuw leven. Life is an addiction. It wrecks your body and it rots your soul. Life is an affliction. You suddenly have it and there's no cure. Every known remedy is fatal. Life is not open to debate. You cannot argue with life. It simply is or it is not. It will not listen to some sort of compromise situation. Life is contagious. Once you have it, sooner or later, you will want to pass it on to a next generation that will hate you for it at least once in their lives. Life is a natural disaster. It expands without mercy, enveloping the globe. It bends all reality to its will. If you try to limit it, it will always find a way, one way or another, or another, or another. Life is a nightmare, but it is a lucid dream. As inevitable as things may seem, there's often a way to control it, or at least deal with the consequences of the everlasting and ever-ending dream. That is life. Ik heb er nog maar één.
Het is weer een filmgedicht. Ik ben inderdaad Nederlander. Het is Nederlands ook nog. De film heet Das Leben des Anderen. Werkeloos zitten ze met de handen in het weinige haar dat ze nog hebben. Na decennia en de smiezen houden wat u doet. Intelligentie was altijd al ver te zoeken bij de grijze geesten die met feitjes en cijfers over uw beweegredenen en motieven voor nog te plegen daden zat calculeren. Waar ze eerst nog noest konden zwoegen voor regeringen die de beheersing van hun staat voor ogen hadden en het volk in toon wilden houden door hun leven minutieus te bestuderen. Kunnen ze er nu niet bij dat u alles vrijwillig met de hele wereld deelt terwijl het kapitalisme zich lachend naar de bank rijk reed op uw informatie? En melancholiek staren ze naar uw Facebook-smoet. Dank u wel.